Goeiedag iedereen, ik ben hier in Walshoorden op 13 kilometer van Hulst, 18 kilometer van de Belgische grens. Ook nog even interessant opnieuw de route via de Westerschelde en dan ook aansluitend waterzanden, dus de Bergpolderzone. Ja, de hubs staan ondertussen wel wat overal, zoals hier ook. Hè. In de Walshoordenstraat. Het is zeker interessant van de fietstocht te doen van dus ja, Oost-Vlaanderen naar Kapellebrug. Of via de F411 kom je uit Sint-Nicolaas, Sint-Gilles-Waas, het grenspunt en dan door naar Hulst en dan deze bestemming. Ook aangenaam hier aan de Westerschelde. Je kan natuurlijk niet naar de overkant, dat is via de Westerschelde-tunnel. Er is een mogelijkheid met de fiets, als je dus daar de bus neemt, mag de fiets mee op de bus, maar je moet wel afstappen aan het tolplein, dus je kan maar een beperkte halte, dus na de Westerschelde-tunnel op reservatie, dan moet je terug eruit en moet je terug verder met de fiets. Het is interessant voor ja, de frisse lucht, ook de liefhebbers van de vrachtschepen. Van de Noordzee naar de haven van Antwerpen of via het kanaal Gent-Terneuzen en ook via deze vaarroute. Hè. Zo, ik ga even langs de rechterkant hier. Dat is dan een eindpunt, maar daar heb je dus ook zicht op waterzanden. Dus deze zone hier mag je al niet meer met een drone vliegen. Dat staat ook op de dronekaart, dus je mag vliegen in Walshoorden. Er staat ook wel ja, de rand, maar dus dit gedeelte niet.
is ook aangepast geweest, want jaren terug was bijvoorbeeld dit stuk stond niet aangeduid. Natuurlijk mag je ook niet over de Westerschelde vliegen, moet je een toelating hebben. Dus de Westerschelde behoort ook tot Natura 2000. Dus hier rechtdoor heb je Barehoed. Dus wat goed al in zicht al, Hulstasie, naar de Overstraat. En dan aan de linkerkant hier Waterzande, dus dat is hier heel duidelijk. Zo, en dan kom je hier aan de terminus. Voilà, verboden toegang. Dus in de praktijk, als je hier dus zo verder wandelen, kijk dus naar de andere kant, wel een, ja, dacht ik wel 2 kilometer. Dus tot Waterzand, je moet een volledige tour doen. Maar bon, het mag niet, maar ik kan wel langs de andere kant, dus dat is die klassieke fietsroute die ik nog zo dadelijk even zal doen. Met de andere aansluiting. Zie je nog een beeld op Waterzand. Dus ik heb vele video's van vroeger, al van 5 jaar terug. Want ik heb hier altijd komen fietsen, iedere zondag, dus ik vind het is iedere week. Dus ik kon daar gewoon doorfietsen op een lokale route, er was nog niets. Vanaf 2023 is men dan begonnen met bepaalde zaken te zetten en dan zo verder. Maar vroeger was dat gewoon ja, een open veld. Natuurlijk Barehoed was er al, Hulst aan Zee ook, als Hulst aan Zee het symbool is, werd ook wel gebruikt, maar er was totaal niets om te zeggen van dus allemaal open veld. Ik ga nu naar de andere kant. Het is natuurlijk wel aangenaam om de wandelroute te doen tot dit punt. Aan de andere kant heb je natuurlijk het treinstation van Vlissingen met ja, Middelburg, Goes. Dan heb je ook enkele kleine stations hier vlak aan de overkant. En dan kan je zo verder naar je verbindingspunt
voor Roosendaal bijvoorbeeld. En aan Roosendaal heb je dus die splitsing. Dan kan je alle richtingen uit, kan je dan ook eventueel naar Antwerpen reizen. Hè. Maar bon, hier het lastigste van alles, er is geen verbinding meer met de overkant. Je moet langs die Westerschelde-tunnel gaan, heel de andere kant gaan en zo terugkeren voor het treinstation naar Middelburg of naar Goes. Dus ja, in principe ben je dan sneller van dit punt naar Hulst en zo door naar het treinstation van Sint-Niklaas. Als je aan die kant moet zijn voor het treinstation, dan eventueel kan je ook uit Sint-Niklaas met de trein naar Roosendaal en naar Breda, via Antwerpen. Ook nog interessant, daar even verder het informatiebord van Walshoorden. Dus ja, vroeger was er een verbinding hier met de andere kant. Je kan het ook nog terugvinden op het net, video's van vroeger, toch wel al enkele tientallen jaren terug, van de boot, dus voor naar de overkant te reizen. Het is jammer dat dat niet meer aanwezig is, want daar zit net het knelpunt. Je moet zoveel omrijden. Je verliest veel tijd. Dan had men de mogelijkheid naar het treinstation daar te gaan, lokaal, en zo verder te reizen naar Roosendaal en Bergen op Zoom. Je bent vertrokken ook voor Rotterdam, Amsterdam. Dus ik was daar net aan de rechterkant hier, dus het eindpunt, nu ga ik terug naar links, dus dat is de verbindingsroute met de fiets en dan ook heb je de aansluiting voor met de auto links.
Ja, hier meer bepaald de wandel- en fietsroute. Daar terug even in beeld de overkant waar dat ik daarnet was. Dus er is een verbinding hier via de dijk als je wil, maar bon, het is niet toegelaten. En natuurlijk met de fiets gaat het niet. Dus je moet wel even de tour doen en dan daar terug Waterzande. Ik ga nu via het fietspad hier. Natuurlijk om Waterzande binnen te rijden moet je op de bovenkant. Met de fiets eventueel. Maar dat gaat waarschijnlijk wel aangepast worden als die route dan komt van het centrale punt. Dat je dus rechtstreeks van dat fietspad ook Waterzande kan bereiken. In de vorige video kan je dus meer de street view zien van Waterzande zelf. Dus even tussen de woningen en daar de appartementsgebouwen. Nu is het meer een algemeen overzicht via de fietsroutes. Via de hobbywebsite waterzande.info heb je dus ook een recente dronevlucht, een overview van, nu van november. Om nog even uit de lucht de zone te zien. Hier zijn ook wel oudere dronevluchten ter beschikking. Ik kwam hier vroeger altijd, wat ik zeg, die aansluiting kan je zo verder naar Terneuzen fietsen en heb je direct dan 25 kilometer achter de rug. Vanuit Mezonig doe je de volledige tour, heb je toch wel een mooie 50 kilometer.
Dus hier heb je wel nog een toeristische boot, bepaalde periodes met de vakantie. Meer bepaald in de zomer. Ga je dus wel even naar de andere kant hier. Maar bon, dat is dan op het gebied van toerisme. Niet om te zeggen dat je het kan gebruiken voor openbare vervoer. Dus ook terug te vinden via de website hier, de Atoll. Het is natuurlijk wel interessant toeristisch voor mensen die even naar de andere kant willen zien. Maar bon, je mist, ik zeg het overgangspunt hier mis je echt. Hè. Als je ziet natuurlijk in Antwerpen al die overgangspunten die er zijn, dat je met de fiets, met die gratis ferries naar de andere kant kan, is toch wel bijzonder praktisch. Hè. Je hebt natuurlijk ook wel die fietserstunnel, Sint-Anna-tunnel daar, maar dan ook al die andere punten voor naar de andere kant. Hè. Dat is natuurlijk wel lastig hier. Het neemt zoveel tijd in beslag, vooral ook als je afhangt van openbaar vervoer. Je moet reizen naar Terneuzen, je moet naar de andere kant, je moet dan nog naar dat treinstation. Ik zeg, je bent direct vertrokken voor 1 uur of 2 uur. Ja, nog even de hub hier, voor de liefhebbers die toch wel in de zone zien. Er staat hier in Waterzande zelf, en dus ook deze hier. Kan je dus vertrekken vanuit de Klinge in België. Dus je gaat met de bus 21 vanuit Sint-Niklaas of Sint-Gilles-Waas naar de Klinge. En je belt zo'n flextaxi op. En je kan dus reizen naar hier. Dat is wel interessant. Voor een keer een uitstap, een dagexcursie naar deze locatie hier. Een mooie wandeling en dan ook die bargoed. Aansluitend is open vanaf 11 uur. Hè. Uitgezonderd niet op maandag en dinsdag. Ja, meestal fiets ik ook wel door naar Terneuzen. Dat is dan mijn grote fietstocht. En dan kom ik terug via Zaamslag, niet dezelfde locatie. Want ik zeg, het is natuurlijk wel aangenaam. Ik zet de volledige route. Natuurlijk opnieuw de dropzone voor die deelfietsen hier. Hè. Ook de mogelijkheid vanuit de Klinge, ze staan daar ook. Aan de kerk, ook aan de fietssnelweg F411 staan er ook dergelijke fietsen. Je moet natuurlijk wel zien dat er nog 50, 60 kilometer beschikbaar is. Voldoende batterijspanning. En dat zie je met de applicatie en dan ben je vertrokken naar hier. Kan je natuurlijk ook terug. Ik ga nu via de rechterkant hier, anders heb ik mijn exit niet. Ben ik terug verplicht naar Walsoorten te fietsen. Hier momenteel is het allemaal open veld. Vermoedelijk zal die route hier gewoon dan doorlopen. Hè.
Dus kan je dan ook via het fietspad van de andere kant, kom je de woonwijk binnen en dan fiets je door. Hè. Dus in het begin was er hier ook wel een bord waterzanden, Hulst. Ik heb er nog een video van, maar die is blijkbaar terug weg. Al geruime tijd, maar bon, die stond hier. Dus het officieel bord. Dus is momenteel hier niet meer te zien. Oh, waarschijnlijk komt dat bord wel terug. Hè. Dus dronevlucht en street view van hier te zien in de andere video's. En dan ook ja, de oudere video's zullen komen op de site van vroeger, toen er nog niets was hier. Dus enkel een ja, verbindingsroute om te fietsen.
heb je ook weinig verkeer, dat is een eindpunt. Door het feit dat je niet aan de andere kant kan. Nee, maar bon, het voordeel is natuurlijk ook wel die rechtstreekse route dan verder voor Hulst. Een redelijke vlotte verbinding. De N689. Zo, ik nader terug hier Kloosterzande.
Zo, ik nader Hengstdijk. Dus ja, in principe heb je hier heel weinig verkeer. Hè. Ik zeg wel dat er een eindpunt is het altijd wel zo. Hengstdijk, dan hier aan de rechterkant dat schooltje dat men te koop gezet heeft, weet ik momenteel niet wat dat er van zal komen. Maar bon, dus hier het schooltje. Dus ik nader nu camping De Vogel. En dus ook aan de rechterkant camping De Oude Haven. Ja, hier ook een interessante informatie. Kerstbuffet, Plaza De Vogel, tweede kerstdag
reserveer nu. Ja, de meeste informatie kan je dus terugvinden via hun website. Zo praktisch hier in Vogelwaard momenteel werken te Rapenburg. Kan je dus wel met de fiets door de Waasmond-Neven langs de linkerkant. Dus dat is het een beetje hier, de streek. Het was nog even interessant ook de route te tonen. Starten dan van Walzoorden. Daar de zone Perkpolder, Kloosterzande, Hengsdijk. En dus hier nog een gedeelte van Vogelwaarde.